Beste kijkers, welkom weer een aflevering van Anouar. Vandaag zijn we lekker op een schoolplein bezig. En hier achter mij heb je een oude schuurhuisje. En het is heel grappig, hier op dit plek waar ik nu zit was vroeger waren allemaal huisjes voor vissermannen, noem je dat? Vissermannen. In ieder geval mannen die op zee werkten. En die kwamen één keer in de zoveel tijd kwamen ze hier. En dan werd er altijd een feestje gevierd. Ik zie ineens iemand op het dak, joh. Ik denk, wat zie je? Ga je even wat onderhoud doen? Nee, je hebt gelijk. Maar helaas hebben we dat weg moeten slopen. En we hebben de plein een beetje kindvriendelijk gemaakt. Zodat er ook lekker getuineerd kan worden door de kinderen. En hier achter mij zie je een oude schuurtje. En daar willen wij dus van die watertonnen plaatsen. Zodat het regenwater gewoon opgevangen kan worden. En dat ze lekker de water aan de plantjes kunnen geven. Dus blijf kijken en dan gaan we iets moois maken. Ik ga eerst deze plant even weghalen. En ik moet ook graven. Ja. Maar ik ga eerst even een gat graven. Dan gaan we dus beton storten, zodat die zware watertongen een goede constructie hebben, dat het niet na een tijdje gaat verzakken. Dan ga ik hem volgooien met water, zodat die zand goed ingeklampt wordt. Zie je een oude kabel, maar die bestaat niet meer, die gaan we daar wegknippen. Dit is wel goed zo. Ik ga palen hier in het beton storten. En het is geïmpregneerd hout, dit kan heel goed tegen water. Maar het gedeelte wat in de grond komt, ga ik ook nog een keer insmeren met deze spul. Dit is rubberpasta. Dan bescherm je het hout erg goed en dat zal jarenlang goed blijven. Want hij sealt hem helemaal waterdicht. Dus perfect. Dit moeten we een beetje tegenhouden. Zo, dat gaat echt nergens heen. Hier ben ik waterpas. Zo ben ik waterpas. Perfect. En dan is het zoals je een gat hebt gegraven, moet je eerst het gat bedekken met folie. Anders wordt het water te snel uit het beton getrokken en dan wordt het niet zo hard. En het makkelijkste is met snel beton, is als je het gat vult met water. En dan dat je het droge beton gelijkmatig zet tot je geen water meer ziet. En dan heb je 15 minuten om het een beetje te stellen en dan moet je ervan afblijven. Nou, ik heb gewoon een zak erin gestopt. Het werkt hetzelfde. Het is ook veel makkelijk. Die vul ik zo meteen met water en dan doe ik het beton erin. Het is belangrijk dat je gewoon je stofmaskertje op moet zetten. Ik ben weliswaar buiten. Je zit er toch bovenop met je neus. Je ademt er allemaal in. En geloof me, het is gewoon niet gezond. Dus doe je bescherming gewoon op. En niet gemakzuchtig daarover zijn. Nou, die zit wel stevig. Die gaat nergens heen. Nou, is echt perfect. Mooi waterpas. Ah, is prima hoor, dit. Perfect. Ik krijg dorst van al het water, joh. Ha, dit is lekker. Nou, precies in het midden. Even checken of die waterpas is. Dat is zo waterpas. Deze plank gebruik ik alleen maar om waterpas te trekken. Ik heb niet zo'n lange waterpas en de laser werkt ook niet lekker met dit mooie weer. Dus dan doen we het op deze manier. Je moet wel ervoor zorgen dat je echt een goede rechte plank hebt. Dus even kijken of we waterpas zijn. Nou, dat zijn we. Mooi. Zo. Nou, gaan we kijken of die gaat passen. Zo. Of die past, jongens. Of die past. Nou. Nou, prima. Zo. Heel mooi allemaal. Heel netjes. Hij is nog waterpas ook, joh. Tja!
Ik ga op de gevel 2 en 3'tjes bevestigen. Maar het is natuurlijk buiten. Het is wel van belang dat je allemaal RVS schroeven gebruikt. En dat je niet normale verzinkte schroeven gebruikt. Want die gaan roesten. En dan kan het zijn dat na een tijd je hout dat ook kapot kan gaan. Of dat het gewoon loskomt. Of je gevel gaat uitzetten. Yes! Dit gaat goed. Volgende boy. Nou, dan deze erop. Rubbertje erop, niet vergeten. Rubbertje aan de achterkant. En het moertje. Zo. Je moet hem natuurlijk wel eerst even vullen met water tot dan nog toe, zodat je goed kan testen of die niet lekt, want die wil niet dat hij gaat lekken natuurlijk. Dus het beste gewoon tot dan nog toe, dan heeft hij lekker veel druk daaronder. En als die dan niet lekt, dan weet je dat het goed gaat. Nou, dat gaat goed. Voordat ik die planken erop ga schroeven, wil ik eerst die muur even goed schoonmaken. Ik wilde dat pas doen nadat ik die regentonnen heb geplaatst, want anders wordt het zo'n bende. Let's weer! Doe maar. Oh, wat een heerlijk geluidje. Ik weet niet, ik koop deze koffie niet eens voor de smaak, alleen maar voor het openmaken. Ah. Deze plank komt aan de linkerzijde en daar loopt dat aarde een beetje omhoog. Dus hij komt half in de grond. Het is wel geïmpregneerd hout, maar als hij vol in het water constant blijft, gaat hij heel snel verrotten. Dus ik ga hem gewoon lekker insmeren met dit spul. En dit is wat ik bedoel, kijk, hij is nu lekker uitgehard. En dan komt hij hieronder. En zo weet ik zeker dat deze stukje hout lang goed blijft. Als je goed kijkt, zie je dat ik deze paaltjes schuin heb afgezaagd, zodat het water makkelijker eraf glijdt. Ik zal ze dadelijk ook nog even een beetje zwart verven, want dat zie je toch niet. Dan zuigt het water ook niet. Ik ga deze kraan vervangen, ik vind hem toch niks, dat is van plastic. En met die schoolkinderen hier, ik weet zeker over een week sta ik hier de kraan te vervangen. Dus ik heb nu gelijk een betere kraan gehaald, dus een sterke. En deze gaat veel langer mee. Zo, dan zijn we bijna klaar. Dan gaan we het nu een beetje opleuken. En daarna gaan we een lekker bakje nemen. Heerlijk. Kijk eens wat ik hier heb op doe. Dit is een vijgenboom, jongen. Deze gaan we hier planten. Deze boom wordt 6 tot 8 meter, hè. Dus dit is grappig. Ieder jaar komen we hier lekker vijgen eten. Wat vind je ervan, Abdoe? Een kleine tip. Als je bloempotten gaat planten, gooi aan de onderkant altijd van die hydroblokken. Die zorgen ervoor dat in de zomer houden ze natuurlijk vocht tegen. Dus dan kunnen die plantjes meer genieten van het water. Plus die gaatjes die verstoppen veel minder snel. Dus een kleine tip. Een laagje van 2 centimeter is meer dan genoeg. Zo. En daar heb ik voor gekozen voor deze plantjes. Deze moet je niet vol in de zon gooien, maar een beetje met schaduw. En dat is het hier, want de zon hier die gaat dan komt. Dus die zijn gewoon perfect. En deze plantjes die gaan op een gegeven moment hangen. Dus dan krijg je een heel mooi effect dadelijk. Ah, dit ruikt zo lekker, jongen. Dit vind ik altijd. Hè? Zo. Deze kijk van die hele mooie roze-paarse bloemetjes. Dat ziet er geweldig uit. En dit groeit dadelijk zo mooi. Oké. Ik ga gelijk een beetje water geven. Dan deze. Kijk hoe mooi dat eruit ziet. En over een weekje of 2, jongen. Nou, dan ziet het er geweldig uit. Dan hangt het heel mooi. Zo. Kijk.
Is dit geweldig, jongens. Is dit geweldig. Maar even serieus, hè. Dit is echt super leuk om te doen. Ook hier doen we een beetje korrels. Niet te veel. En je moet kijken deze. De spinnenwebplant. Het is gewoon van nature is dat zo ongelooflijk. Het ziet er prachtig uit. Het lijkt het gewoon een spin dat heeft gemaakt. Als je deze plant, moet je hem wel de ruimte geven, want hij wordt heel groot. Dus als je hem hier plaatst bijvoorbeeld, hou er rekening mee, hij wordt nog groter. Dan gaan ze niet te dicht op elkaar planten, want je moet ze wel de ruimte geven. En deze ga ik gewoon in het midden doen. Kijk, hier zo. Kijk, dat is prachtig toch? En die groeit dadelijk heel mooi daar naartoe. Ze zijn ook prachtig deze. De ruimte geven. Dus die doe ik hier zo, want ze groeien gewoon naar elkaar toe. Dus gaan ze niet zo dicht bij elkaar doen, dat is niet helemaal handig. Dus we doen het gewoon lekker zo en dan groeien ze lekker naar elkaar toe. Deze erop. Deze wordt 6 tot 8 meter hoog. Ongelooflijk, dus als dit over 4, 5 jaar is het heel mooi hier. Prachtig en dit is echt heel erg gezond. Hier gaat hij komen, Abdoe. En deze boom kan heel goed tegen de zon. Want als hij dadelijk hier gegroeid is, geeft ook een beetje schaduw, extra schaduw. En op deze bomen kun je heel lekker schuilen, want ze groeien een beetje zo. Dus ze maken echt een soort veranda. Veranda. Hoi, zie je. Tuinman Anwar, hoe vind je het hier zo? Ja? Ja? Heerlijk, afsluiten. Echt lekker. Wacht, ik krijg een idee. Wacht eens, Abdoe. Ik moet even relaxed erbij zitten. Eén momentje. Waar is die kruiwagen? Oh, hier zo. Let op. Let op. Let op. Hop. 1, 2. Mooie stoelen. Zo. Heerlijk, jongens. Ik vond het echt super tof om deze klus te doen. Lekker heerlijk buiten. Gewoon lekker je ding doen. En met de plantjes en de vogels en de... Ga stil. Waar is jouw koffie? Daar staat daar. Oké, heerlijk. Hey jongens, ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Vind je hem leuk? Geef een dikke duim omhoog. En ben je nog geen abonnee? Abonneer op mijn kanaal, daar blijf ik nog voor nu. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Bye! Guide me right, oh I love, yeah. I've been coming all the way, I've been calling, oh my Lord. My energy depleting, and it's getting that now I'm screaming.